zoveel kunnen schelen, maar mij wel. Want ik ben onderweg van Kos naar Athene op dit schip. De Superfast Ferry met een hele hoop toeristen en een hele hoop vluchtelingen. En er zijn nog meer vluchtelingen onderweg, waaronder Hanin, een Irakese van ongeveer 25 jaar. Die heb ik op Kos ontmoet en daar ga ik mee samen reizen naar Europa. Die was al eerder vertrokken dan ik, 24 uur eerder. Op een schip dat speciaal voor vluchtelingen was. Daar mocht ik niet op. En we zouden elkaar in Athene weer ontmoeten. En ik heb vannacht, dankzij sms en internet, weer geleerd dat dat schip pech heeft gekregen en een 24 uur op Lesbos heeft gelegen. Dus nu varen we wonder boven wonder bijna naast elkaar. Ik op de Fast Ferry en aan bakboordzijde van mij de Hanek-lijn. En daar zit zij op en met haar nog ongeveer 2000 andere vluchtelingen. Die gaan dan allemaal zometeen in Piraeus van boord. En dan hoop ik haar daar weer te treffen. Nou, de zon komt inmiddels op. Het waait niet meer zo hard. Op de televisie is het nieuws bezig met allemaal beelden van drenkelingen, vluchtelingen die uit rubberbootjes worden gevist door de kustwacht. Links en rechts in de Griekse wateren. En vanuit Piraeus gaan we dan straks gezamenlijk verder naar Thessaloniki. Althans, wat haar plannen verder ook mogen zijn. En dan door naar Duitsland, dat wil ze. En we zullen dus in de komende dagen zien of dat lukt. Ik ging niet geheel onvoorbereid op reis. Ik sprak af met Khalil, een Syrische vluchteling die ik al had leren kennen op Kos. Hij heeft vroeger in Nederland gestudeerd, ging terug naar Syrië en is recentelijk naar Nederland gevlucht. Hij vertelde me hoe zijn reis was gegaan. Het was wel heel erg vermoeiend, gevaarlijk ook. Ik ben dus met zo'n ferry naar Athene. En vanuit Athene ben ik meteen met de bus naar het noorden van Griekenland. Naar een dorpje aan de grens met Macedonië. En ja, wij zijn met een groep mensen, zo'n 100, 150 mensen, de grens lopend door. Met moeite en rennen en weet ik veel van alles meegemaakt met de politie, vluchten en zo. Mijn boot was inmiddels in de haven aangekomen en ik hoopte maar dat Hanin er ook echt op zou zitten. Nou, de scène hier in de haven van Piraeus is ongeveer als volgt. Er staan allemaal vrachtauto's, bussen, honderden vluchtelingen. Families, mannen alleen, vrouwen alleen. Er staat politie. Er staan ook nog eens een keer heel veel journalisten. Zomaar 1, 2, 3 cameraploegen. En het schip met alle vluchtelingen erop, dat ligt hier klaar. De loopplanken zijn naar beneden. Oh, daar komen de eerste aan. There she is. Hello. Hey, there are you. Hi. Hello, how are you? How are you? What happened? I'm fine. No, haven't anything. Hello. It's good, good. Hello. What happened with the boat? But he damaged in the way 2 hours. Uh-huh. Yes. I'm tired. Yeah, don't remember. Me too. Yes. Apologize me. What did he say? We arrived abroad Macedonia. Ah, the bus will bring you to Macedonia. To take, 40 euro. 40 yes, euro yes. To Macedonia. Yes. Okay. Dus we gaan de bus naar Macedonië nemen voor 40 euro. What? Did you sleep at all? Sleep, yes, yes. Little. I sleep little. We lopen inmiddels achter iemand aan. Op weg naar een bus naar Macedonië. Overal zijn smokkelaars hun diensten aan te bieden. Voor zoveel in een auto, voor zoveel met een bus. Hanin die is alsmaar bezig om haar groep mensen bij elkaar te houden, familieleden. En hier zijn we bij het busstation. En daar kunnen we dan tickets krijgen. Er staan ook overal mensen simkaarten te verkopen. En hier trossen met druiven. Na een lange wandeling door de stad zitten we uiteindelijk op een plein op de bus te wachten. Hanin vertelt me waarom ze uit Irak is weggegaan.
We came from Iraq because the situation. Niks werkt meer in Irak, vertelt ze. En het wordt er steeds gevaarlijker. Bomb explosion. ISIS vernietigt het land, zegt Anin. Er zijn gevechten en explosies de hele tijd. Fighting and bomb explosion from Daesh. Whoa. Were you afraid? Yes, we are afraid and scream. Het maakte haar bang. En ze is enige tijd in Irak zelf van de ene plek naar de andere gevlucht. Toen besloot ze helemaal uit Irak te vertrekken. Naar een land dat mensen beschermt. To the Babel. From Babel to the Najaf. Najaf from... Finally, he decided to go from all Iraq. To arrive to the another state, Europe. Germany, Sweden, Norway. Because this country good and keep and save the human being. Because when I stay in Baghdad, I will die. I think I will die in any moment. Yes. Iraq is a close. Iraq is Irak is een woestijn. Een hel. I consider Iraq hell. Yes. Sinds ik klein was, zegt ze, is er altijd oorlog geweest. To the now. Here, wars, wars, wars. Yes. But here, the life. Maar in Europa is het leven beter. Good life. And simple life. And people good. And everything good. Yes. Met de bus rijden we via Thessaloniki in het noorden van Griekenland naar de grens met Macedonië. We rijden een of ander obscuur weggetje in. Helemaal donker is het. Hier moet het duidelijk zijn. Hier staan allemaal vluchtelingen bij de spoorlijn. Een heel klein grensovergangetje. Gigantische troep hier. Koffers, rugzakken, van alles ligt er op de grond. Are you nervous? A little. Because I don't know the road here. No, me neither. Yes. Hanin is nerveus. En op een rangeerterrein zitten honderden vluchtelingen te wachten tot ze de grens over kunnen. Achter ons is inmiddels weer een nieuwe groep aangekomen. Hier is een terrasje. En een duty-free shop. Het is niet te geloven. Er zitten een paar mensen wat colaatjes te drinken. Er staan wat goederentreinen. Nou, zwaailicht. En we mogen doorlopen. En dan zijn we nu in Macedonië. Er zitten wat soldaten bij elkaar. Om op een telefoon te chatten. Dan steken we weer een spoorlijn over. Nog weer langs een soldaat. Goed luck, zegt hij. En dan lopen we nu langs een wijngaard. De leegte in. We zijn inmiddels bij het kamp aangekomen en dat is precies zoals het klinkt. We moeten allemaal in rijen staan. Toen moesten we allemaal gaan zitten. Toen moesten we weer in nieuwe rijen gaan staan. Er kwam een soort officier met een stokje langslopen. Die ging ons met dat stokje tellen. En nu moeten we allemaal weer gaan zitten. En dan schijnt het dat we daar binnen geregistreerd worden. En dan krijgen we een kaart. Er zijn ratelende hekken. Er staan UNHCR-tenten, maar het heeft nog het meest weg van een... Ja, nou... Het is heel militaristisch, laat ik het zo zeggen. We worden uiteindelijk in groepen ingedeeld, moeten een kaartje kopen en dan zitten we in de trein. Door de nacht en door Macedonië heen rijden we naar de grens met Servië. يقولون ليلى في العراق مريضة يا ليتني كنت الطبيب أداوي معاذ الهوى ما دمت طارقة النوى ولا خطرت منك الهموم ببالي أيضحك مأسور وتبكي طليقة ويندب سالي لقد كنت أولى منك بالدمع مقلة تعالي أقاسمك الهموم تعالي. Er is
is die dag een Europese top geweest over de vluchtelingen. En nieuwsgierig check ik met mijn telefoon met nieuws. Misschien is er na maanden gemodder eindelijk een oplossing voor het gedoe aan de grenzen.